Bij de locatie binnen extra veiligheidsmaatregels getroffen. Zo wordt een pad van het Zeilaan afsluiten voor het grote publiek. Het is nu zo dat dus niemand eigenlijk in onze buurt kan komen. Of in ieder geval niet zo in de buurt als dat het vorig jaar kon. Dus het wordt helemaal afgehekt, het Zeilaan, dat het niet toegankelijk is. Dus dat geeft ook een veel veiliger gevoel dat wij onze demonstratie kunnen houden, zeg maar. We kunnen in ieder geval alles doen om het zo veilig mogelijk te laten verlopen. Natuurlijk in de eerste plaats de intocht zelf. En dat belooft gewoon een mooi feest te worden. Demonstreren mag. En het is onze taak om zoveel mogelijk de veiligheid te bieden die mensen nodig hebben. Hier weer de sprake van een dreigende situatie. De politie moest ingrijpen om voor te komen dat het door de hand in zoer. Dat moet dit hier oors, zo zei Buma. Nou, ik ga nu niet in detail in op de veiligheidsmaatregelen die we nemen. Maar het is zo dat de gemeente natuurlijk in de eerste plaats een mooie en veilige intocht wil. In de tweede plaats in onze democratie ruimte moet bieden voor demonstraties. Maar als mensen ongeorganiseerd zich tegen die demonstratie keren, dan zal er opgetreden worden. Dat zullen we niet accepteren. Ja, ik ben zeker van veiligheid. We hebben goed overleg met de politie. De politie laat wel weten natuurlijk dat ze niet 100% kunnen garanderen onze veiligheid. Maar ze hebben alles eraan gedaan om dat te garanderen en om ons grondrecht te garanderen wat we hebben om te demonstreren. Alle discussie over het onderwerp had nevens KOZP een positieve bijwerking. Hield iets meer mensen spreken haar uit tjen Zwarte Piet. Sowieso meer dan vorig jaar. En mensen hebben juist, denk ik, door het geweld wat is gepleegd, ook inderdaad in Den Haag, denk ik dat het mensen juist motiveert om te zeggen: ik laat me niet kennen door het geweld dat wordt gepleegd aan onze kant. En wij zullen altijd staan voor het grondrecht om vreedzaam te demonstreren en we laten ons niet kennen door geweld en agressie.